belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Het hele traject om te komen tot een nieuw embleem voor Curaçao moet worden onderzocht door SOAP, de Stichting Overheidsaccountantsbureau. Dat heeft de regering bepaald. Volgens minister van Onderwijs, Cultuur, Wetenschap en Sport Citré van Heidoren is het goed dat de experts van SOAP naar de situatie kijken. Zoals bekend is er een embleem gekozen dat als basis moet dienen voor een nieuw ontwerp van een wapen van Curaçao. CDM Holding en Dames Shipyards Group gaan gezamenlijk $40 miljoen investeren in Dames Ship Repair Curaçao. Dat heeft de overheid gisteren bekendgemaakt. De regering gebruikt voor de investering de bijdrage van €20 miljoen die door Nederland was toegezegd voor individuele bedrijfssteun als onderdeel van de coronanoodhulp. De financiële hulp zal voornamelijk ten goede komen aan de infrastructuur van de werf, die al langere tijd kampt met financiële problemen. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos sempre de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você tracita para Jasabra, também por hora. Por escolher para trabocita, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente horta clapa servibo na momento que você comini abo. Statenlid voor de partij MAN, Giselle McWilliam, is niet te spreken over de beslissing van de KLM om het aantal vluchten naar Curaçao in de komende maanden flink in te korten. Ze noemt dit een aanval op onze economie. Ook de Kamer van Koophandel is niet te spreken over de beslissing van de luchtvaartmaatschappij. Een paar weken geleden kondigde KLM nog aan meer te gaan vliegen op Curaçao en nu wordt opeens alles ingekort. Dit zal zeer ernstige gevolgen voor onze economie kunnen hebben, aldus Billy Jonkeer van de Kamer van Koophandel. Volgens de countrymanager voor de KLM op de ABC-eilanden, Dirk Buitelaar, kan de KLM niet anders dan nu het aantal vluchten richting Curaçao in te perken. We willen eigenlijk ook niet in deze situatie zitten, maar we kunnen niet anders, aldus Buitelaar. Volgens hem heeft de KLM de maatregelen genomen vanwege verslechterde omstandigheden, onder meer vanwege de problemen op Schiphol en de onzekerheid en werkdruk in de KLM zelf. Het toerisme op Curaçao is volledig hersteld, dat zegt het Curaçaose Toerismebureau. Volgens het CTB zijn in de eerste 9 maanden van dit jaar ruim 355.000 verblijvende bezoekers geregistreerd. Dat is een herstelpercentage van meer dan 100% in vergelijking met 2019, namelijk 103%. In de maand september bezochten meer dan 37.000 toeristen Curaçao. En dat zijn er 5.000 meer dan 3 jaar geleden. 71% van het aantal bezoekers kwam uit Nederland, Amerika en Colombia. De politie is gisteren in een huis in Fuik gaan kijken en trof daar veel gestolen spullen aan. Die goederen zijn allemaal in beslag genomen. Tijdens de inval van de politie kwam de bewoner naar zijn huis. De politie kon de man arresteren en de 31-jarige Curaçaoenaar zit vast. Het onderzoek naar de gestolen spullen loopt nog. De rechtbank op Curaçao heeft gisteren 2 mannen van 24 en 1 van 27 veroordeeld. Volgens de rechter is bewezen dat ze op 17 maart van dit jaar een container van Don Andres hebben opengebroken. Ze gingen er vandoor met etenswaren, maar ook met munitie die in de container opgeslagen lag. De straffen die zijn opgelegd zitten tussen de 12 maanden en 6 jaar. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.